En zeker op zo'n mooie momenten als 100-jarig bestaan, mogen we dat ook samen vieren. En het is ook altijd mooi om te zien als er evenementen zijn van Dekenijn, dat er ook van de andere Dekenijn zoveel volk aanwezig is om samen ook dit feest allemaal mogelijk te maken. Dus ook van mijn kant uit, een van de harte dikke merci. En ook een hele warme proficiat. Ik zou zeggen, dames en heren, geef er een dikke lap op. Bij het Schepenen, feestelijkheden, het is heel wat druk eigenlijk dit weekend. Absoluut. Het is alleen al het 90-50 verschillende activiteiten die doorgaan. Dekenijn in Moskou vanavond hier in de vierde zaal met Vol de Ga, maar ook Gembrugge leeft hier een beetje verder. Morgen in Liedberg, de Lichtstoet, 100 jaar op Parichalle werking. Ja, het is van alles. Het is fantastisch. Maar ook vanavond Wondelgem met Woedrock, Oostakker, Maria Kerken van alles te doen van het weekend. Ook in Afrit Drongen. Dus ja, het is fantastisch. Je weet dat we weer van alles mogen van proeven naar genieten hier in Gent en omstreken. Dat is een goede zaak, hè? Je ziet dat de dekenijen zich ook inzetten, lijkt op Gentbrugge. Dat hebben we dan zondag voor John Massey zo. Iedereen begint terug te leven en iedereen doet toch veel voor elkaar, denk ik. Wel, de organisatie van Gentbrugge Leeft is niet de dekenij van Gentbrugge, maar dat maakt niet uit. Het is heel veel mensen die de handen te mouw steken om er mooie momenten van te maken. En dat is belangrijk. En dat is ook heel mooi om te zien. En dat is ook wat dat Gent zo schoon maakt. Hè. Rudy, vandaag hier de samenkomst eigenlijk van de opening van de dekenij Moskou. Inderdaad. En ik vind het geweldig tof. Het is nu van het jaar, 100 jaar, dat de dekenij bestaat. En ik vind het geweldig. Voor een bakvol zaal te kunnen werken met een optredelijk bij Foot de Grand. Dat was ons optreden in het Koningshuis. En je moet er een Foot de Koning zijn of je kunt er meteen zijn, kan dat helemaal zijn. Onze Philippe en onze Mathilde, zeer sympathieke mensen. Inderdaad, volgende week starten we dus met de rommelmarkt, die volledig vol zit. Die nu aangaat zaterdag 2 september. En we hopen de weergoede dat dan een beetje meer zit, laat ons zeggen. Maar wat dat de wijk betreft, de wijk is wat verjongen. Maar op een bepaald niveau verbetert dat een beetje. Omdat we wel de oude generatie, die zit nog altijd rond mij. Dus lekker dat we vandaag zitten. Maar like, volgende week, de jonge generatie, die hebben meer ander profielen en andere plannen voor de Dekenijveren.